Ich. Kom op. Ich. Ich. Niet hier. Hier. Dat is weer tegen. Hier. Blok. Ich. Ich. Hier. Niet hier. Hier. Hier is aanval. Op de buik is aanval. Dus je moet een keer blokkeren. Niet hier. Anders zeg ik Jola. Dat is Shula. Ich. Ich. Op de buik. Hier blokkeren. Hier komt het op. Blokkeren. Van buiten naar binnen. Van buiten naar binnen. Oké, goed zo. Ich. Nee, dat is van binnen naar buiten. Van buiten naar binnen. Van buiten naar binnen. Ich. Ja. Ich. Ja, mee. Als je daar staat, gewoon bij staan. Ontspannen.